Ja, sta je daar in de finale? Ja, en sta je op tv ook met jouw team. Ja, we gaan er doorheen als je verliest. Ja, als je tegen Groen-Wit verliest, dan is het geen schande. Want dat is natuurlijk een hele goede ploeg. En als Groen-Wit eenmaal gaat draaien, dan weet je dat het moeilijk gaat krijgen. Ja, dat kregen wij ook. En we hebben gewoon terecht verloren. Dus, maar ben je niet boos dat je verliest? Ja, als je verliest van een betere tegenstander, dan kan je ermee leven. Dus terecht de nederlaag. En helaas, gefeliciteerd. Groen-Wit, gefeliciteerd met deze overwinning. Nee, dat is wel. Nou, volgend jaar beter, denk ik. Ja, misschien wel. Ja, als we weer een aantal extra spelers zouden kunnen krijgen, waren het niet helemaal compleet. We hadden nog wel een aantal jongens die ook wel goed kunnen voetballen, die konden helaas niet. Maar ja, zoals ik al zei, als Groen-Wit gewoon in vorm is, dan ga je het moeilijk krijgen om in te verslaan. Ja, je hebt het zelf ook goed gedaan, anders kom je niet in de finale, keeper. Ja, een aantal goede, een aantal redelijke reddingen. Ja, af en toe een klein foutje, maar ik mag zeker niet klagen over mijn optreden vandaag. Is goed. Diego, succes. Hey, dankjewel. Hoi.